Zoals eerder was aangekondigd, zijn er vandaag protesten gehouden in de binnenstad van Paramaribo. Het protest dat door diverse vakbonden en andere organisaties werd ondersteund, was in eerste instantie om een signaal aan de regering te geven dat de situatie in het land ondraaglijk is als het gaat om het prijzenbeleid. Echter liep het protest al gauw uit de hand en zijn er onder andere enorme vernielingen aangebracht aan het gebouw van de Nationale Assemblée. En is gepoogd het hoekhuis aan de waterkant in brand te steken. De brandweer die ter plekke was, heeft erger kunnen voorkomen. In een verklaring zegt de regering deze gepleegde vernielingen ernstig af te keuren. De regering zal onder geen beding tolereren dat de rechtsstaat en democratische instituten in ons geliefd Suriname aangetast worden door handelingen van individuen, dan wel in georganiseerd verband, staat in de verklaring. Er is een speciale taskforce ingesteld die de verantwoordelijken van de acties zo spoedig mogelijk moeten opsporen en inrekenen. Ook de leiders van de protestactie zullen worden opgeroepen voor verhoor. In de verklaring staat tot slot opgetekend dat de regering speciale maatregelen heeft getroffen om de veiligheid van burgers te waarborgen.